2019 spelen een drama al in Sint-Niek. Twee jongens worden onrieden door de 57-jarige vrouw die het haar achterna vleeg hoe het voetpad. De wiere tadracht is officieel net duidelijk, maar het zou gaan om haar hoen die het nevens haar narre waar. De vrouw zelf zei dat de onrieding net mij opzet zijn wie. En de rechtercommissaris vindt dat het ik net bewijst is. En daarom is ze nou vrij. Nou, dit dossier biedt op dit stuit geen aanknopingspunten dat er sprake is van opzet. Net opzet op zwier letsel of nog slimmer opzet op de deur. Als je een fietspad oprieden achter fietsende jongeren aan, dan lijkt het mij dat er ergens wel een heel soort boosheid zit. Dat wonder net is, daarmee automatisch dat je dus de bedoeling hebt om iemand aan te rijden. En dat is in feite wel wat het hier bij het ministerie mijn cliënten verwijt. Het hier bij het ministerie gaat net in beroep in de vrijlitting. Nee, dat hebben we niet gedaan. We hebben gekeken naar wat de overwegingen waren van de rechtercommissaris. En het is een juridische overweging waarvan wij nu zeggen, nou daar gaan we niet tegen in beroep. Maar ze bleven wel bij haar een beschuldiging van poging tot doodslag. Op dit moment is mevrouw, de verdachte, nog steeds verdachte van poging doodslag op twee jonge jongens van 14 jaar. Er is wel degelijk sprake van aanwijzingen dat er sprake is van opzet. Mevrouw heeft gereden over een voetpad en er zijn veel getuigen bij geweest. Die getuigen gaan wij allemaal nog horen. En dan alles bij elkaar opgeteld zullen wij kijken wat we haar te lasten leggen op de zitting. Zo'n zwier delict wordt heel vaak net in vrijheid afwachten, toch? Ja, dat hangt dus van de omstandigheden af. Nevens van der Goort is de vrouw emotioneel ondien en maakt het haar bot zwaar over de 14-jarige jongen die het in Greens in het ziekenhuis leidt. Ze is wel gewoon waarom naar Sint-Niek naar haar eigen huis. Ja, in principe al. Dat is het uitgangspunt. Dat is in alle zaken het uitgangspunt. En er moeten wel hele rare dingen gebeuren. Wel dat net trog in kennen. Dus dan zullen de signalen wijzen dat het net verantwoord is of iets dergelijks. Maar daar heb ik in ieder geval geen signaal van gekregen. Het dorpsbelang zijt waakzaam te wijzen op onrust in het dorp, troch de weeromkeer van de vrouw.